Vibration Lezing voor de Sun, Moon en Rising Sign van de raammensen. Ik moet zeggen bedankt voor de terugkomst, bedankt voor de steun. Niet vergeten om te luisteren naar je Sun, Moon en Rising Lezing. Dit is de lezing voor de vierde kwartaal. En in deze vierde kwartaal, wat heb je mee te maken in deze vierde kwartaal? Is veel verschillende dingen, oké? En we gaan even bekijken alles dat gebeurt in de maand, de komende maand van oktober tot en met december. Luister naar de algemene energies en luister naar crosslezing. Crosslezing is wanneer je luistert voor jezelf, voor je partner, voor je man, voor je kinderen, voor je ouders, voor je vriendin. En je weet precies wat, hoe kan je met de persoon omgaan. Er is een echt rare kwartaal voor jullie, maar daar is de energie van de gehangde man, oké? Dus is een kwartaal waar informatie komt over je vijand, oké? Informatie komt op over je vijand. En deze zijn mensen dat je had niet verwacht dat deze mensen was zo tegen jou. Alles komt boven water. Dus is een maand dat je gaat even denken, wow, oké. Nou, ik heb dat niet echt gezien, ik heb het niet verwacht. En dit gaat gebeuren in november. Zo, maak je besnapt. Je hebt water. Oktober is de energie van water. November is in water, emotional. En december is de vuur-energie. Nou, er is een eind komt naar een situatie en daar komt een solution op. Daar komt een oplossing. Is geen dood. Is gewoon een issue, een situatie in je leven. November. November komt op met, je gaat even achterkomen, de mensen dat je dag had, je rug. En dit komt door dat beoordelen en mensen die moeten uit in de organisatie. Je gaat even nadenken dat je vrienden en zo, dat je lekker buiten aan het roken wil, zal je steunen. December moet je innerlijke kracht vinden. Sommige van jullie, december wordt het eind van je werk. En je moet even de innerlijke kracht vinden om, en dat is het. In oktober ga je daar horen. Daarom krijg je de slot dat een oplossing komt daarvoor. En in oktober krijg je dus nieuws over een eind. En het is de eind naar je werk. Is een issue. Is het eind naar je werk. Is niet een relatie. Is het eind naar je werk. Het is een issue. Omdat je hebt mee te werken. Mee te maken met werk. Sommige van jullie moeten beslissingen gaan maken. Als je gaat even naar een andere afdeling. Of je gaat even uit om iets anders om te zoeken. Voor sommige van jullie. Dat is met het werkscenario. Voor de rest van het scenario is dat sommige mensen krijgen break. Dat een relatie wordt beëindigd. Want de 2 van kop is hier. De outcomes. Maar de dualities werken jullie met. En sommige van jullie moet een beslissing hierover. Als je gaat verder in een organisatie. Of met een relatie. Of met een issue. Je gaat een beslissing maken. Het kan een werkzaamheid wat je doet met iemand. En je kunt krijgen een brief dat de persoon gaat de werkzaamheid beëindigen. Of je gaat even een situatie even gaan balanceren uit, oké? Maar whatever de situatie is, daar komt een oplossing voor wat beëindigt in de maand van november. Whatever de situatie dat beëindigt, whatever de situatie waar daar is best wel conflicts. Je gaat dat even zien. Wat we gaan even krijgen is dat in de maand van november gaat in december bepaalde mensen gaan van je profiteren. Realiseer dus en draai de kraan dik. Oké?
Realiseer dit en draai de krant dik. Sommige van jullie kom iets verrassing komt naar jullie. Is het een verrassing van een andere persoon? Dit is echt een verrassing dat naar jullie toe komen, oké? Echt een verrassing. Het kan dat in oktober hoor je dat je man is beëindigd en een blik komt in van een kennis dat zegt, hey, zullen wij samen gaan werken of zo. En dit misschien komt van een donkere persoon. En voor sommigen van jullie, wees voorzichtig en niet laten mensen profiteren van jou, oké? Want ik zie dat iemand probeert dat om te doen. Nou, we gaan het even bekijken waar in deze kwartaal, in de maand van oktober, wat ook heeft mee spelen te maken, is dat de energie van voor verslaving. De energie van verslaving komt binnen in de maand van oktober. En dit kan komen door, of ik kan beëindigen. Voor sommige mensen, ik kan komen binnen, maar voor sommige mensen, verslaving kan beëindigen. En in je financiële situatie is dat, als je heeft meer doneer naar een organisatie, doneer naar andere mensen, ga je heel veel helpen met andere mensen, dakloos mensen en dat soort dingen. Sommige van jullie komen in veel geld te krijgen in oktober. Ga en je zit om te denken, wat wil ik gaan doen? Zet het op de bank en invest in niks. Als je gaat invest en je wil invest in iets, gaat voor iemand met een goed idee. En werk samen met de persoon. Maar niet zo plotseling gaat gewoon zo. Want heel veel komt binnen voor sommigen van jullie in oktober. Of niet in oktober, maar de focus is in oktober. In november, er is een november, je moet rust nemen in november. November rust nemen. Voor sommigen van jullie dat hebben financiële problemen en dat soort dingen. It is a sort of destiny om jou een lesson te leren. En ik weet het. Maar dat is al wij een bepaalde les in ons leven leren is wanneer we komen tot niks. En dan we gaan even realiseren dat wanneer wij hadden het, heel veel mensen was daar van ons om te profiteren en nu hebben wij het niet. Er is niemand. Maar dat gaat best wel goed komen. Maak geen zorgen hierover. Wat ik zit hier, er is die energie van voor jullie mannen in de maand van december is dat je ziet een situatie niet goed is. Zoals je krijgt heel veel geld. En ja, je bent deserving van deze geld, maar je vindt het als vanity. Het is zoiets als, ja, ik heb geld en het gaat goed met mij en dat soort dingen. En eigenlijk, dat is het niet, oké? Het is een situatie waar je moet even gaan delen. Je moet even gaan delen. Whatever de situatie is, even delen. Je moet even gaan delen, oké? Sommige van jullie man, er is heel veel praten over zakelijke relatie. Mensen komen binnen om samen met je, om iets te creëren samen. Heel veel networking gaat gebeuren en dit is best wel goed. In de liefde, er is heel veel nieuwe liefde komt voor jullie. Heel veel nieuwe liefde. Ik zie dat sommige van jullie in de maand van oktober, de dames blijven even bezig. De man is thuis met de kinderen in de maand van oktober. Daar zijn heel veel werk, heel veel
informatie dat komt best wel door. Deze man kon even samen met connect met iemand van op je kindschool. So het is, hij is thuis zorgen voor de kinderen en hij begint connectie te maken met een andere vrouw of een andere man. Een andere vrouw of een andere man. Ongeveer welke seksrelatie je bent in. En je gaat daar achter komen. Oké? November is een maand van feestje, nieuwe start. Sommige van jullie zal een nieuwe start krijgen met een watermanweeskal of een tweelingpersoon. Oké? En het kan iemand dat komt van het verleden terug in je leven. En je gaat echt een nieuwe start met deze persoon. Als we kijken, december heb je een beetje iets. December is heel veel van jullie heb liefste verdriet in december. En dat komt doordat er is minder seks en je komt achter waarom. Oké? Seks voor bijvoorbeeld, daar is like maanden geen seks of normaal, je doet het 3 keer in de week en daar is no seks en dat soort of ding. Je komt achter dat deze persoon is gewoon in de verslavende ring van drugs of deze persoon is met iemand anders. Oké, deze persoon heeft een nieuwe stad of deze persoon wordt verslaafd op drugs en dat is het reden. Je kan, sommige van jullie kan uitvinden dat deze persoon is begonnen met een jonge dame of een jonge man tussen de leeftijd van 25 tot 40, of sommige van jullie kunnen krijgen nieuws of een nieuwe start met de ex. Iemand komt terug. Iemand, misschien je hebt lekker seks met, is niet echt liefde, is gewoon lekker seks. Jullie krijgen een nieuwe start en je krijgt best wel informatie, connectie daarmee met dat persoon. Sommige van jullie gaat iemand ontmoeten in oktober. En in november hoor je wat over deze persoon. En je gaat besluiten om de relatie te beëindigen. Omdat dat kan je kosten. Je gaat achterkomen dat diegene is verslapen op drugs. En je besluit het niet te doen. Maar er is een nieuwe start met relaties, met huwelijk. Er is een nieuwe start, een nieuwe genezen. Genezen voor jullie relatie komt best wel uit. Dus dit is ook best wel goed. Dus wees voorzichtig daarom. Wees echt voorzichtig. Laatste naar je emotie met de donkere man. Als iemand met donker haar of donker ogen komt terug in je leven, het is gewoon voor geld of voor seks. Het is niet echt voor love, het is voor geld of seks. Het is niet echt voor de liefde. Dus wees voorzichtig hierover. Je krijgt de energie van de crystal ascension. De crystal ascension is de tijd wanneer je gebruikt kristal om genezen te krijgen en dat soort van dingen. Of je gebruikt de kristal om even full op boven om te krijgen positive energies. Sorry, dat betekent dat is slaaptijd. Dus positive situatie, positive energies komt uit. Dus is goed omdat we gaan hier vanuit op in een positieve manier. Dat we gaan gewoon even op een goede voet in de liefde in deze kwartaal. Het is een heel rare kwartaal wel. Heel veel eens komt. Maar het is goed omdat soms iets moet je leven verlaten. Er is sommige van jullie relatie komt tot een eind, maar het is goed.
wees gewoon, geniet van wat je hebt. Er is altijd iemand beter dan wat je hebt voor later. Oké? Dames en heren, ik wens jullie een zeer, zeer positief vierde kwartaal. Niet vergeten, kruislezen. Het is best wel goed, omdat je krijgt informatie over anderen. Als je kruis lezen, het is best wel goed, omdat je leert hoe je moet en hoe je kan omgaan met anderen. Dus als je begint een beetje raar te doen, dan weet je wat is waarom is deze persoon zo aan het raar doen. Dat komt door bepaalde energie en situatie dat gebeurt bij ze. Ik moet zeggen, bedankt voor de terugkomst. Ik spreek jullie volgende jaar. Dat is de volgende nieuwe kwartaal lezen. Namaste.